RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Lekker. Gaatses gig. Nee, Fats and Small. Ja, er gebeurt je van alles. Wat is die telefoonnummer daar nog? Ik zet mijn telefoonnummer. Dat is even die telefoon. Mensen snappen er nog helemaal niks Wat van. een chaos. No Het is een size. chaos. Ja. Ja, Fats and Small weer trouwens. Feeling Fats good. Ja. Haast die een telefoon bij de hand, Gaats, Ja, die eigenlijk? leidt je op tafel. Ja. Ik hou hem op stil, dat zit mooi op. Is dat? Zet hem even. Ja, bel hem eens even. Ja, bij even zien. Oh, ja. 0, 6, 1, 2, 3. Oh ja. Bluetooth. Oh, dit wordt nooit goed. Dit is zo spannend, hè? Ik De ben eerste minuut in rond. Gaatses Gig. Als entertainer in hart en nieren weet Gaatse Bosma iedereen wekelijks te vermaken met de Gig van Gaatse. Janne Gaatse. Bij Kello's! Gaatses Gig. Gaatses Gig. Als entertainer in hart en nieren weet Gaatse Bosma iedereen wekelijks te vermaken met de Gig van Gaatse. Denk je de telefoon al, hè? Ja. Geweldig. Toen had ze smoordruk volgens mij, Ik heb hè? het mooi druk. Ja, ik vind het fantastisch. Dan wil ik bellen. En dan denk ik, wat is dit toch mooi. Dan ga ik gewoon piekenvel. Kom je op een hoofd. Echt niet. Gaatses Gig. Ik denk, hoe betekent het? Oh, je moet je bijwijzen, jongens. Dat ken RTV NOF. Wat leuk. Wat leuk dat het gaat. Ja, dat vind ik echt. Ik ben heel blij dat je wijst, maar jij. Ja. En dan wist je op een fiets, Hans, hé? Dat zei ik toch even. Want ik op is verhaaltje, nou, je dat kon, hè? Dat je op de fiets bent. Maar gewoon, hoe dat ken. Meestal, ja, even Hans. Ik denk die ja, te zwemmen of zoiets, maar dat ken het. En dan ben je op een fiets dus. Nee, ik ben op een fiets. Op een fiets. Fiets is knap van mij. Dan zie je een foto op Facebook. Ja. NSTB. Nou ja, dat is op een fiets. Ik weet het verhaal net. Ik had een puntje beschreven. Wat maak je mij? Ik denk, maak maar deze informatie. En dat is dan net dan reageert. Ja, dat ja. Uit medelijden. Medelijden. Ach. Gust volgende week met mij mee te fietsen. Ja, in de bakfiets gaan we dan. Als die in de bakfiets regelt, dan komt dat goed. Dan kom je op een bakfiets. Oh, god. Nee, weekend bestek naar jeetje. Dus was je aan in de bakfiets nog als een waarlijke hoogheid. Oh, die alsjeblieft heel, want straks dan komt je weer van alles binnen. Je weet het nooit. Klopt. Ja, maar, Kaatsen. Ja. Het gaat even om die Dat natuurlijk. is voor mij. Dan ga je wel iets verhaaltje klein maken. Ik zal de kwarthouders van een weekend, want ik hou officieel maar minuten, eigenlijk 12 minuten. Wie gaat dat zijn? Ja, doe. Oh. Ik vind het als je de minuut van u kerst. Die wordt altijd voor jou een minuut. Ja, ik weet niet wat het is. Dat is de clue. Even wat oors. Als je dan lekker optreden zo en als je dan lekker rond Ja, Justion. En draai af hoe je in de wedstrijd mooi dichtbij. Ja. Oh, als je Gaatse volg je, dan kan je dat zien. Want du hast eindelijk een foto met die selfie stick. Ik ga eindelijk eens, met mijn selfie stick. De wees ik op Facebook, die weet ik dat ik een broer hekel ga aan selfie sticks. Ja, wacht eens even. Die hebben we vorige week al maken. Ja, officieel is je de eerste selfie maken. Maar u beiden. Ja, maar u beiden. Maar du koest net echt zien dat het een selfie stick biedt. Nee, maar dat maak ik net. Du hast vrij lange handen, dat hier ik zelf doen. Nee, maar nou ja, op Facebook zit dus eigenlijk een foto van mijn selfie stick. Ze weten me vierde keer mij wat leuks. Ik vind het hartstikke leuk. Ik denk, nou, Interessant zo'n stick. Ja, het is een selfie stick. Het wordt verbinden in festivals. Ja, wie heb ik heel gezellig. Wie dik feest. En waar is die dan? Dan maak ik even weg voor. Dan maak ik net Boazem. Boazem, daar is een feest. En dan maak ik Boazem. Zo speelt het en dan ook even heen. Ik heb een feestje meidje. Ja, wat leuk, jongen. Wat leuk. Maar ja, dit is officieel die minuut. Ik ben benieuwd dat die het got no in. Staat hem dan ook op nee? Staat hem dan op nee? Nee, ik geef ook gewoon. Hans, wie had toen een keer hebben we het gewoon weer al dit op Facebook, hè? Ja. En toen zei ik zei Facebook, het is heel leuk, want wie kent het mis zonder Facebook? Wie kent het? Dan kennen we net mijn leven al vol. Dat wordt helemaal mis. Nee, maar Mats nou dan even posten. Even pauze. En dan tegenwoordig die Facebook, die vind ik leuk, hè? Wij dat op baseert. Daar hebben we toen een keer honger. Ik zei soms, kijk, dan vind ik leuk en dan vind ik leuk uit medelijden. Ja. Kijk, ik was die. Dus van de morgen, ik zou zoiets van die steen. Ook de medelijden. Dus ik ga even. Saai jammer. Dus ik ga even een liedje haaltje. Dus ik gewoon even dat figure van. Facebook. Pliep. Weer een melding. Vind ik leuk. Is mijn berichtje echt zo leuk? Leuk uit leuk of leuk uit medeleven? Simpele belangstelling of zelfverwijt, sympathie of misschien wel gewoon weer medelij.
Tja, uit Meenlei. Hij heeft nog geen vind ik leuks. Laat mij de eerste zijn. Ja, kijk, dat denk ik zo op de register. Denk ik ben de eerste, denk ik wel. Ja. Nou, of dan plaatst hij alweer wat op Facebook. Of is het gewoon uit simpele vriendschap. Zonder enig heimelijk voornemen / opzet. Een gewone vind ik nooit leuk uit gewone, simpele vriendschap. Meesken, voeg me alsjeblieft op Facebook. Gazes Gig. Hartstikke leuk, jongens. Ja, wat net. leuk. Jongens. Prachtig. Dat wie hem weer. Dat wie hem weer. Dat wie hem weer. Ik ben blij dat het erop zit. Ik Hoe kunnen we die vinden? Facebook. Facebook, gewoon je naam intypen. Ja. G-A-A-T-Z-E. Daar gaat ze. Komt er nu op. En waar komen Jon heen? Van Janne niks. Van Janne jou ook middel. Van mijn tante is Jedje. Tante Hamie is Jedje. Ja, maar Dus via deze waar wij. vaast in naar die karren mee? Nee, ja, je moet door. Zit mijn bus kennen. Zit een Hebben we die in beeld? Kunnen we die in beeld? Kan je die in beeld zetten? Nou, dat wordt lekker. Ja, maar dan ga ik een skofje hinder in. Misschien zeg ik heel leuk. Er zit vogelpoep op het dak. Dat vind ik interessanter. Dat is erg dit. Ja, En we zijn met schutting bezig bij ons tussen. Je moet dan even wat balkjes ophangen. Vandaar dat ik er werkelijk alleen nog aan ga. Oh, ja. Dan haal je wat balkjes op en dan zijn we een mooi skuttingmeidje van klim op. En met van dat gaas mooi klim op en dan wordt het heel mooi natuurlijk. Is de bedoeling. Gaatjes klim op. Gaatjes klim op. Leuk, jongens. Ja, dan gaan we volgende. Hier gaan we het item gaatjes klim op. Tot mijn weekend. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.